Porque en essa barra o papel sim. Eu disse a melhor que estava escrito fora do sempre bala. Eu vou ter a fala sempre de. Quando eu de varro. Das eerste bij me gedaan van de zakken iets op de bak. Ze zeggen nog een zak wat het is. De bak van de bouw en bedaals hak vast aan de haren. Als er aan heb ik op gechok. De krap ik hak aan de bouw vast. Dus veilig. En dan dit ook. Dan kan ik het onder de bedaal druk en dan kan ik het in. Zo. Yes, honey. Dan the why with the after fear about the Anisha say that as 75%. Anisha says droog. So ek weet dit. So anyways, Anisha says droog. Maar ek gaan 'n bietjie tipsy tiny bietjie water ingooi. Wat praat jy nou so? Okay, en wag. Net is een asfalt gelijk. Maar ik heb ook een blauw rokje aan gehad. Voor eindje ben ik 6 video gemaakt op de account. En toen dus kan ik als boertjes, maar het wat mensen hadden zijn boeren. Het wat mensen. Nou, die hier groot mensen kunnen verkleden zijn sterkie. Ze is kort. Ze is so kort. En ze is so kort. So. En dan ze is a little so lang voor de sterkie. En dan vraag ze kan je zeggen dat ze is lang. Wie wat werkt het? En toen roep ik maar met om te iets te gaan halen met wat zijn. Dus ze gaan zoeken voor iets te wat wil zeggen. Maar ze heeft ook je gekregen. En toen zat pas op mijn pa. En toen kral ik me vallen. Maar ik speelde. Krak, ik val zo vaak van. Ja. Ik weet niet wat ik geballen gemaakt. Maar ik was zo ballen. Met trein. Ik zei, Pire, zo geht die nas, weird. Narkomlaraki. Ik wou haar koken zijn bij jaren net gewassie. Maar de narkomlaraki. En mijn hand het geblauwe sani.